Bum bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Oké, let's go! Mijn vrienden noemen mij Hendrik, want ik hou van picknick. Als ik een meisje was, noemde ik Esmee, maar dat is niet waar, want zij is niet mee. Mijn mama noemt mij soms wel Mike, dat is omdat ik vraag om die like. Dus als jij een coole dude bent, druk dan op like, want dan ben je cool. En ik ben Nathan, ook een acid, en ik heb meer dan 25.000 subs. Fucking awesome, en we gaan vandaag de special doen. Dus een zeker een duimpje omhoog, ik ben acid en ik zou zeggen let's go! Voor de mensen die denken, wow, acid, where the fuck is je pet? Wel, ik heb mijn pet even niet aan, omdat ik een paar dagen petloos ben. Maar ik denk niet dat het een probleem is. We gaan vandaag voor de 25.000 subs, die eigenlijk al lang geleden gehaald is en ik was het vergeten, en de 25.000 subs special doen. En daarvoor ga ik de currypoeder challenge doen. Op school was het altijd de theorie of de hoax, dat als je currypoeder ging snuiven, dat het leek alsof je en kip curry. Dus vandaag ga ik curry snuiven en currypoeder eten. Het wordt een heftige challenge. Doe zeker even een duimpje omhoog. Dus bij meer dan 2500 likes. Ik denk dat dat wel episch zou zijn. Dan zou wel super epic zijn. Ik ben Acid. We gaan beginnen aan deze challenge. Let's go. Ja, we zitten hier vandaag dus aan mijn keukentafel en we gaan de currypoeder challenge doen. Ik denk persoonlijk dat dit de ergste challenge is dat er is. Want curry doet meer pijn dan cayennepeper. Dat heb ik zelf ondervonden. Ik heb natuurlijk al eens getest hoe het is om het te eten. En ik moet zeggen, het heeft een hele aparte smaak. De geur is, ja... De geur is echt gewoon pure curry. Dus ik ga jullie niet langer laten wachten. En we gaan er gewoon meteen aan beginnen. Let's go. Ja. Oh. Oh my god, wat doe ik toch. We hebben hier een lepel. Currypoeder. En het is pittig veel. Dus ik weet niet of ik het ga overleven. Maar ik ga het gewoon proberen, oké? Ik weet niet hoe het is om het in zo'n grote hoeveelheid te doen. Maar ja. Ik doe het voor jullie boys. Let's go. Het is een beetje erger dan ik had gedacht. Ik ga eens gewoon een klein beetje proberen. Ja, om te kijken of dat wel lukt. Want de andere, dat was gewoon te veel, oké? Dat was gewoon te veel. La. Ah. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Het is niet pikant. Want het heeft echt een S-curry snuiven. Echt zo erg als dat gezegd werd. Of is het gewoon bullshit? Daar ga ik nu dus achter komen. Ik hoop vanuit het diepste van mijn hart dat het niet waar is. En dat het gewoon echt geen pijn doet. Maar ik betwijfel het. En ik kijk er ook echt tegenop om dit te snuiven. Oké, we beginnen met dit kleine lijntje hier. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ik neem de camera een beetje dichter voor het show. Oké, dit kleine lijntje ga ik opsnuiven. Voor de mensen die zouden zeggen dat ik alles fake. En dat het echt niet erg is. Dan... Ja, ik weet zelf niet hoe het is, maar als je mij echt niet zou geloven, moet je het gewoon eens zelf proberen. Dat is die enige manier hoe je weet of het echt erg is of niet. Dus bij deze challenge heb ik iedereen die denkt dat het makkelijk is om het zelf eens te doen. Let's go. Waar begin ik toch aan? Hopelijk is het even goed als cocaïne. Let's go. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Holy shit! Oh! Oh, het brandt. Ja. Oh, ik kan het echt. Ah. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nee, nee, alsjeblieft, alsjeblieft, nee. Oh my god. Hebben jullie dat gezien? Oh, dat brandt. Oh, fucking hell. Holy shit. Oh, het gevoel is
Het is vreselijk. Oh my god. Er is 10 keer zo erg als pepersnuiven. Oh my fucking god. Ik dacht dat ik heel dit hoopje ging kunnen opsnuiven. Oh my god. What the fuck. Ah. Blijf maar branden. Het stopt niet of zo. Het stopt eigenlijk niet. Ah. Ik ga dit kleine bolletje nog opsnuiven met mijn andere neusgat. Hey, let's go. Oh my god. Wat doe ik toch met mijn lever? Ah. Oh. Ah. Het is half door mijn keel gegaan. Holy shit. Ah. Oh my god, ik ga. Ik ga mijn neus snuiten. Ik kan niet anders. Alsjeblieft, papier. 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 Alsjeblieft. Fucking hell. Fucking hell. Voelt alsof ik net een hele pot kip curry door mijn neus heb naar binnen gewerkt. Het is vreselijk. Waarom? Waarom ben ik hier al begonnen? Stomme curry challenge. Stomme curry challenge. Fuck dat, Len. YOLO. Doe het voor de likes. Of doe het voor de views. I don't know. Oh my god. Waarom? Waarom? Alles wat ik vandaag ga eten, ga dat curry smaken. Oh my god. Hoaxen op onze school waren dus geen hoaxen. Het snuiven is het ergste wat er is. En het in je mond doen is gewoon de hel. Het is gewoon vreselijk. Zonder te liegen, voelde alsof er een dwerg in je neus heeft gekakt. En daarna, I don't know, vuurwerk afsteekt in je neus. En op dit moment smaakt het meer naar zure melk en droge koeken en cayennepeper en kaneel door elkaar dan naar iets dat naar curry smaakt. Het is fucking erg. Daarnet dacht ik even dat ik een bloedneus ging krijgen. Maar dat was dus niet zo. Het was gewoon ineens fucking random. Fucking veel snot die door mijn neus kwam. Helemaal zonder reden. De curry challenge is ongetwijfeld de ergste challenge die ik ooit heb gedaan. Vond je nu een leuke video? Dan zeker even een duimpje omhoog. Denk je dat ik dit allemaal heb gefaked? Neem dan zelf thuis even gewoon een busje currypoeder. Stop een lepel van in je mond. Of snuif er een lijntje van. En ga zelf ook gewoon voelen hoe hel voelt. Ik ben Acid. En ik zou zeggen bedankt om te kijken naar deze video. Vond jij nu vet? Doe dan zeker even een duimpje omhoog. Just in de comments weten wat jij hiervan vond. Ik ben Acid. En hopelijk hebben we snel die 30k. Let's go.